Hi, ik ben Jeroen Blokland en welkom bij een nieuwe macroflits. En die gaat, hoe kan het ook anders, over de Amerikaanse inflatie. Die daalde namelijk in oktober van 8,2% naar 7,7% en dat was een stuk lager dan verwacht. De kerninflatie, dat is de inflatie zonder de bewegelijke componenten energie en voedsel, daalde ook meer dan verwacht van 6,6% naar 6,3%. Het was vooral de kerninflatie die beleggers blij maakte. Op maandbasis stegen de prijzen zonder energie en voedsel maar met 0,3%. En dat was de kleinste stijging in 3 maanden tijd en bovendien een prijsstijging die, als je die doortrekt, leidt tot een significante daling van de inflatie in de komende maanden. En dus gingen de aandelenmarkten als een raket omhoog. Uiteindelijk steeg de toonaangevende S&P 500 index met 5,5%. Technologiebedrijven in de Nasdaq stegen nog meer en sloten uiteindelijk meer dan 7% hoger. En ook in Europa en Azië maakten de aandelenkoersen een flinke sprong. Na de bekendmaking van de Amerikaanse inflatiecijfers heb ik het gewicht van aandelen in de True Insights beleggingsportefeuilles opgehoogd. Al maanden wachten beleggers op een dusdanige daling van de inflatie die het mogelijk maakt voor de Amerikaanse Centrale Bank om de rente minder snel te verhogen. En met de inflatiecijfers van oktober is dit moment zeer waarschijnlijk gekomen. In ieder geval kunnen aandelenmarkten tot 14 december, wanneer de volgende rentevergadering is, dromen van een minder strenge Federal Reserve. Toch blijft enige voorzichtigheid op zijn plaats. Ten eerste omdat ook met de laatste cijfers de inflatierisico's nog niet volledig zijn geweken. Zo stegen de sticky prijzen, dat zijn de prijzen van goederen die doorgaans langzaam in prijs veranderen, nog altijd met bijna 7%. Dat is dus meer dan de kerninflatie. En dat kan erop duiden dat de inflatie langer hoog blijft dan verwacht. Bovendien kregen we in juli ook een lager dan verwacht inflatiecijfer en dat bleek eenmalig. Daarna steeg de inflatie alsnog hard door. Overigens is de kans dat dit nu weer gebeurt een stuk kleiner geworden. Het aantal indicatoren dat op een lagere inflatie wijst, is sinds juli flink toegenomen. Een ander punt dat enige voorzichtigheid maant, zijn de bedrijfswinsten. Nog altijd gaan beleggers er stevast van uit dat de winsten ook in de komende 12 maanden groeien. Maar met een recessie in aankomst is die kans dat dat gebeurt niet zo heel groot. Bij elke recessie of flinke daling van de groei kwamen de winsten onder druk te staan. Voor nu lijken beleggers zich daar niet bezig mee te houden. De Amerikaanse inflatiecijfers hebben beleggers opnieuw houvast gegeven dat de rente inderdaad minder snel verhoogd wordt. Nu is het afwachten wanneer centrale banken echt een draai maken. En daar bedoel ik mee dat ze helemaal ophouden met het verhogen van de rente. Bedankt voor het kijken naar deze macroflits en tot volgende keer.